Als ik een doel voor eigen ga, dan wil en zal ik dat ik helje. Maak het net uit hoe dat maakt, linksom of rechtsom. En hoe is het beste erin? Aleida Noordbruis is 23 jaar opgegroeid in Oerterp. Aleida had een lichamelijke behinding. Ze is linkziedig spastisch. Een bijzondere jonge vrouw met een bijzonder verhaal. Nou, Aleida weer wat wij er van jet hebben, want dat weten wij natuurlijk net bij. Maar wie is er slecht van ta? Ze had direct een darmoperatie gehad. En nog een keer een darmoperatie, want er kwam weer een infectie bij. Nou, dat was alweer best wel heftig. Ze had vlak na de geboorte een hersenbloeding gehad. Of bloeding, daar had ze nog wel last van. Dus het was best wel zwaargelijk. Ja, het weer een beetje afwachten hoe ontwikkelt het zich dat alle jaren. Want we zijn te betijd geboren, dus we wisten net hoe zich dat alleen nog ontwikkelt zo, wat er nog achterwaai komen komen. Dus weer alleen wat spannend. Aleida is een vjochter en had één doel, al heel lang. Ze wil naar de Paralympics. En het slagget. Aleida zit in de nationale selectie van het hutfietsen. Een grutpad van haar tijd brengt ze terug in Papendal en Apeldoorn. Om te trainen. Te trainen en nog eens te trainen. Dit ritje, dat doe ik sowieso elke week. Hè? Nou ja, en dan heen en weer om. Is dat dreig? Ja, dat is wel dreig. Docht mooi in de vrouwtop. En dat wil ze een ierlien pas echt serieus met hutfietsen begonnen. Ja, dat is heel goed dan. Ja. Hoe kan dat? Ja, hoe kan dat? Nou ja, wederom werd het stukje trooststellingsvermogen waardoor mijn hoe komt zien. Nou ja, weer doelen voor eigen hebben die ik helje wil. Dus nou ja, en de doelen en het trooststellingsvermogen. Nou ja, kennelijk toch ik talent. Ja, dat maakt het dat dat misschien wel heel snel gang is. Ja. Juist de begeleiding en het allerbelangrijkste, een omgeving waarin ik me goed voel. Ilke van der Wal. Hij is een Fries, oud-hutfietser en de bondscoach van het Paralympisch hutfietsteam. Zo nou en dan ook een nijtalentje en ik denk van, die moet eigenlijk al mee, die moet geclassificeerd worden of die wil een keer zien tussen het internationale veld. Dan jou ik in een koers en dat had ik bij Aleida ook gedaan en vanaf toen ging ze als een raket. Ja, dat is de rots in de branding. Hij is degene die mij hoe dat erin loodst. Hij is degene waar ze vertrouwen moest qua kennis en in de begeleiding ik. En zonder hem dan best als renner nergens, denk ik. Hier. Op. Ja. De koek is op. Ja. Ik zorg, ik observeer wat ze doet. En dan met de tieren erbij probeer ik daar een beetje een goede lijn in te krijgen. Dat is het gevoel dat ik krijg. Is ze goed te coachen? Ze is heel goed te coachen, dat scheelt. Dus dat is echt een van de redenen dat ze goed met haar gaat. Omdat ik, we praten allebei Fries, zullen we het samen zeggen. Dus zij begrijpt mij goed. Er wordt getraind. En dat ze talent had is duidelijk. Binnen een jaar werd ze wereldkampioen op de 400 meter en helle zilver op de 3 kilometer baanfietsen. De moeite zit van Shimano tot daar in de bocht. Eigenlijk maar strontje ervoor al goed versnellen. En dan kun je hem meer rennen laten. Want dan haast al de goede snelheid in de bocht. En dan vervolgens liet die vallen. Aleida wie altijd al sportief. De Olympische dream begon met skiën.
Maar in het nationale skiteam slagen dat net. Ik ben gewoon een persoon die heel veel gezelligheid en warmte om haar heen nodig had. En kennelijk heb ik dat daar net ervaren. En zodra dat er net is, dan ben ik op zich mijn stabiele ondergrond al heel gauw kwijt. En dat er dan nog andere factoren bij komen die het alleen nog wat ingewikkelder maken, nog meer op gevoel omkomen, ja, dan is het helemaal in de war. Ja. En ik denk dat dat gewoon het geval was had. We vregen dus wel even nou dat ze met de fietserij begonnen van begint nou weer hetzelfde weer, want dat zit er wel een beetje in. En in hoeverre, dat hebben ze ook wel eens afvregen van, nou het gaat nog wel heel makkelijk en voor uw gevoel gaat het heel makkelijk al hier, van in korte tijd kent het al hier. En als er nou straks echt wat vregen wordt en komt er weer op om, komt het dan ook wel goed. Nou, dat gaat nog nou wel aardig. Ja. Dat gaat heel aardig. Ja, ja. Ja, ik denk dat de reden 3 een beetje is van haar hele leven geweest. Dat ik in een goede omgeving ben en goed presteren. Die goede omjouwing is er nou. In het hutfietsraadje viel ze haar thuis. Doch wordt er een soort vregen, vooral van haar lief. Het vreegt al de nodige inspanning om in te fietsen. En nou ja, daar reageert mijn lief wat op. Dus, en dat wordt dan alleen maar erger. Hoe hoger de inspanning, hoe meer les. Ja, ik liet me net uitleiden door wat mijn beperking op dat moment maar niet deed. Daar ben ik net mee bezig. Ik verneem het wel, maar ja, ik sluit me er als het ware een beetje voor aan en ik doe gewoon wat de trainer verregelt. En op een of andere manier trap ik dan een beetje door de beperking in. Dus in een bocht meer tempo. Supermentaliteit, dus dat is gunstig voor te fietsen natuurlijk. Daar heb je wel een beetje mentaliteit voor nodig. En ja, dat past goed. En ze past goed binnen de groep en ze past goed binnen de hele fietswereld, denk ik. Ik zou net naar de handicap, dus ze moeten zichzelf gewoon zo vol mogelijk rijden. Waar dat net kan, helpen we, maar ze moeten zelf vooruit. Ja. Dus handicap speelt bij ons net, in de hele selectie net. De opvoeding gaat wel maken wie ik ben. Nou, ten eerste een opvoeding in een hele warme, vriendelijke omgeving. Waar iedereen voor elkaar trots vuur gaat dat maat. Maar tegelijk ik wel een omgeving die wel heel hut is, heel nuchter en net piepen maar doen. Aleida groeit op bij de familie Boersma in Oerturp, van haar 15e mannen af met zuske Alice. In het pleeggezin is ze goed te plak en ontwikkelt ze haar geweldig. Ik denk vooral een trossetter. Ja. Wat ze in de Holle hier, dat moest gebeuren. Dat gebeurde ik. Een soort, uitproberen. En ze verbaasde dus ik steeds van, hé, dat doet ze. Ja. Dat dametje. Ja. Ja. Doktoren heeft wel saai van, als ze dat net horen hier, dan hier ze dit net Dan is hebben. het net hoe nee. Dan dat zit er ben wel je echt een trossetter. De squalcarrière van Aleida begint ik in Oerturp. Maar na de 5e klasse wordt er toch een orenkar maken. Vielde gewoon dat ze oors wie als oren ben. En toen is ze een squalalinenstein gegaan en daar had ze het super in. Dat is heel goed beteerd. Nou, het zelf, ik denk dat het belangrijkste hier van hier er wat achteraan hing en daar, ja, ze kon het budgetten van Noorden en ze kon daar helpen, maar weet ik het, jassen nu doen en weet ik al was het wel die in heeft. Ja, dat is een hele andere beleving vanzelf. En dat gevoel is daar echt omdraaid in, ik ben wat, ik ken wat.
Het Paralympisch hutfietsteam is een tal dagen in de week bij elkaar. 3 dagen intern. Voor Aleida een hele stap. Hey, ja, in het begin vond ik het wel lastig, want ik ben echt familiemens. Ik mag heel graag in Friesland wezen. En nu moest ik toch een oer aan. Maar het gaat steeds beter. Heel veel. We helpen elkaar gewoon alle keer. Maak het net uit. Een handbike, een tandem, een cycling. Dat is gewoon hetzelfde klikje. En daar zit gewoon klaar voor elkaar ten alle tijden. Ja, en praat je met elkaar hoe je handicaps of speelt dat helemaal geen rol? Dat speelt zeker wel een rol, maar er wordt je meer over de beperkingen praat met een lach en meer oude hoeren dan dat we het er heel dreig over gaan en moeilijk, nee. Iedereen ontwikkelt zich hier weer verder als persoon, als spotter, hoe ze het ik wenst of keert. Katrien, dat kan jij niet zien. Iets meer naar die kant. Ja. Opstaan en doorgaan en gewoon de rust vinden waar dat kan. En dat ken ik gewoon wel het best in Friesland. Lekker bij de familie en mijn eigen stekje. En gewoon het wielrennen ik af en toe even echt volledig loslaten. Even totaal wat oors van. En dat maakt dat ik het weer wel red. Hallo. Zo. Daar ben ik al. Ja, keurig, netjes vrouw. Ken wel, hè? Ja. Nou, ik heb geen zin om in het jurkje te gaan, hè? De hele dag van die hakken. Dus is die bij de kapper. Het hier wordt helemaal mooi makken. Waarom? Omdat ik vanmiddag de diploma-uitreiking heb van mijn opleiding die ik heb. Dus heel speciaal moment, omdat ik heb er heel lang voor werken, dus dan had het wel even op ziek. Hoi! Hoe is het met jou? Hanna! Als het helder? Ik ben mooi erin? Ja, ik ben er wel in. En dan weet ik nog eens een drok hier. Want jonken het fietsen wie er ik nog een studie aan het CIOS. En ik daar hellen ze haar diploma. Oh jee, trappen! We gaan lekker eraf. Voor het laatst maakt ze een gong terug de squallen. 4 uur waarom kwam ik hier voor het eerst binnen en Joert betreed ik deze ingang voor het laatst. Ze treft haar studiebegeleider, Hessel Kupers. Hij is grutsk. Ja, ik vind het zo mooi. Dat Dit hier voor je net al. Nee. Hè? Nou, vorig Nou, jaar. wij wel. Ik net. Nou, dat ook wel. Ik ben nu orthobewegingsagog. Dat houdt in dat ik mijn meesten kan werken die ik wat mankeren in de maatschappij. En die meesten kan ik nou gaan helpen door middel van sport en bewegen. Als just in die 4 hier, hoe ze zich het ontwikkeld. Toen ze hier binnen al 4 hier. In die 4 hier, hoe ze die ontwikkelingen erom maken. En wat er is gebeurd. En van een famke en onzeker. En wel maar bepaalde ambities. Maar die ambities moesten steeds weer bijstellen. Het ze toch uiteindelijk. En haar toen nog net bekende, maar nou inmiddels wel Olympische droom helemaal van. En dat is geen droom meer, maar dat is werkelijkheid. Ja. En dan heeft hij een niveau van jou. Dat is een volwaardig bewegingsagoof straks. Nou, dit is altijd mijn voorbeeld, Kost, Kluskes. Dit beeld wel een beetje topsport uit, de uitblinkers. Wie weet hing ik hier ooit tussen. Ik wil ik eerst nooit weten, ik vond het eng, te massaal. Maar toen ik een vast groepje in de klas hier, werd structureel even naar de kantine en werd mijn angst steeds minder. Eerst vond ik het al eng om hier deel erin, want ik voelde me bezoen. En helemaal als stel komt, dan stiet het eigenlijk altijd helemaal vol. En dan wist ik gewoon bezoen. Dus dat vond ik altijd heel eng. Hier van de plekken waar ik angst toe doen had. Nou, dit is altijd spectaculair om te zien. Even om een hoekje zien bij alle topturners. Nou, Eb Keeserik is dat te zien.
koekeloer ik wel eens even dat hij er weer, want hij is toch wel een van mijn grote voorbeelden geweest. Hij wie de topsporter van Friesland. In het gebouw waar ik altijd rond, dus ja, wie wil dan even net zien. Ja. Maar ik zie nou ook heel cinnamon, omdat ik met het sporthalen echt naast hem sta en ik met hem sprutsen heb. Dus ja, ik zou nou sneller roepen of iets wandelen. Hoi. Hoi. Aleida. Hoi. Gefeliciteerd. Ja, bedankt. Wauw, ook zo kan je. Ik hoop je op televisie te zien, ook in Londen. Komt want dan goed. doe je het goed. Ja, sowieso. Succes. Komt goed. Oké. Wat is dit, Aleida? Artese. De Artese waarmee ik goed kan fietsen. Die neemt de functie van mijn eremoer. Ten eerste dan is het veiligst en ten tweede, nou, mijn erem is natuurlijk een probleem. Dus ja, dat lost dit ding een beetje op. We gaan nu naar mijn broer. Ik zal samen met hem trainen, Joert. Dat zouden we heel vaak wel samen duggen. En nou, hij is daarmee eigenlijk mijn trainingspartner hier in Friesland wel wat. Ik ga gewoon heel soort aan hem. En hij helpt me niet alleen aan mijn trainen, maar ik wil zaken rondom mijn trainen. Dus wat dat betreft ben we 2 handen op één buik. Ja. Dat Aleida Jeb geen ken, dat wisten we altijd wel. Ze had altijd het vechten maten en direct een protte verdwaan maten om een plakje te maken. En dat ze het nou zo op de fiets zien leert, dat is geweldig. Super. Het het u verbaasd? Ja, hoe snel ik hier al. Want het is vanuit Neert is hij niet een keer naar wereldtop erop rutsen. Dat heeft niemand verwacht. Ze fietst best. Ze fietst hartstikke knap. Maar we hebben een product erin, maar als ze een ondernemer op kop zet, dan ken ik wel een poortje. Echt? Ja, en als ik het hier erin zie, dan zie ik dat gemiddeld, dan maak je nog hetzelfde helly. Dus, Ik zit van een week op een wattbike. En toen die ook het schermpje erin voor de zink is, maar welk voert is wat voor vermogen levert. Ja. Dat maakt nachtje wezen. Met wie gewoon 1 grad rondje aan de rechterkant en dan echt mini rondje aan de linkerkant. Eigenlijk ben u eigen echt passeerd meer. Nooit zij goed aan het fietsen raakt en dat het past me echt om een hoekers heen gaat. Dat zij echt, wat zij goed prestatie levert, dat haar hele linkerkant echt volledig vast zit. Ja, dat filmpje van die huldiging toen. Dat Ja, heeft voor u de dat is een, hè? Is ze dat? Is ze dat? Ze kan nauwelijks het podium opkomen. En toen pas zeggen wij hoe ernstig had die spasme weer. Want in haar gewone leven, ja, broek je die linkerkant gewoon net en dan heb je er geen last van. Ik heb het natuurlijk altijd wel gehad, maar het is nooit een hele grote belemmering geweest. Ik heb mijn eigen draai daarin gevonden, samen met mijn familie. En nou, dat wie het. En nou ik het uiterste van mezelf en helemaal van mijn lichaam vreden. Ja, komt naar voren dat het al wat erger is dan we voorhand dachten. Kom Aleida! Alles, kom op! Dat we in het begin wel in wennen. En ja, in principe soms ook wel een beetje eng, want die lichaam gaat er eigenlijk een beetje zelf van terug. Met bewegingen en bepaalde prikkeling. Dus ik denk, nou, dus ja, dat moet wel even verwerken. Hè. En bedenk van, oké, dit is dus exact wat mijn beperking inhoudt. Heeft er nou vrede mee of zit nog in dat proces? Nee, daar zit ik nog middenin. Goedemiddag. Verder. Ja? Heb je mensen meegenomen? Ja, mag dat? Ja, voor mij mag het. Voor jou mag. Ja. Zij controleert heel vaak mijn voet. Omdat er wel wat troost in zit. En ik steeds zo'n hoge spierspanning heb dat wel eens wat opwekken wil. En de spieren soepel maakt.
Die spasmes reageren heel erg op inspanning. En het werkt heel goed als het warm wordt. Dus we hebben nu een massageolie die heel erg warm wordt. En dan masseer ik gewoon even in. En dan kan ik dadelijk, als het goed is, dat been iets beter doorbewegen. Dan nemen die spasmes weer iets af. Doet dit nou zeer, Aleida? Ja. Ja. Maar ja, dit nog vol is, zie je er altijd erin bloed. Dus het is een hele verademing aan het marchetten eruit halen. Ja, dat gaat best wel goed vandaag, vind ik. Ja. De duim gaat een klein beetje uit de kom door spasmes. Met al die olie. Ja, dat werkt wel duidelijk. En wat ik nu probeer is ook iets weer die duim oprek te brengen. Dan is hij daar iets ontspannen en dan kunnen we hem intapen zodat hij in ieder geval nog een tijdje even goed blijft zitten. Topsport is bijna nooit echt gezond. Het is heel gezond voor Aleida om bezig te zijn om te sporten. Dat is voor iedereen, om gewoon conditie op te bouwen. Het is nu veel. Het zou voor het lichaam zelf iets beter zijn als het nu wat minder zou zijn. Maar ja, gezond is ook hoe iemand zich voelt. En ik denk als Aleida stopt met sporten, dat zij zich niet meer gezond voelt. Dus in die zin, ja, het zou voor de linkerhelft van het lichaam wat beter zijn als er wat minder gesport werd. Maar voor de rest niet. Dus dan heft het elkaar toch op, denk ik. Vorige week hiek ik echt een moment, ik kreeg maar zit er ik net uit. Ja, toen hiek ik zelf ik wel eens zoiets van, oh, help. Dat dit wel heel erg zeer. En dan ga ik juist eigenlijk alleen naar maar meer de drijf om terug te gaan. Zo van, het zullen we nou toch krijgen, het leven gaat net van mij win. Hoi Elise, Malai, ik ben er. Ja, doe maar, tot zo. Hoi, hoe is het? Goed. Mooi. Fijn dat je er bent. Ja, hè? Altijd. Alice is het tweelingzuske van Aleida. Ze is verstandelijk behind. Maar er zit er nog gebeuren in de huis of gaat alles al opruimen? Officieel maak ik stafzoekje. Blij met ik nou, nog. dat maakt ze zelf wel even wel. Ja. In de nog was, als het uitkomt. En ik ze bij de liedje wat je draait, dan is een rek vol. Ja, ze is toch een wederhelft van mij. Ja, 2 handen op 1 buik. Ze heeft van heel soort orentwalling dat het echt, dat het soms ik wel gewoon vriendin van elkaar binnen. Nou, Alice en ik ben echt dikke maatjes. Maar ik zie haar wel echt als een zuske. En ik een zuske waar ik wel een bepaalde zorg en aandacht aan besteden maat. En ik voel me wel heel verantwoordelijk voor haar. Hier starten ze. En hier de finish. Ja. En wie dit stuk het snelst fietst, die heeft won. Maar hoe doet ze dat dan? Want ze fietsen maar alleenig. Ja. Maar dan is het ook geen winnaar. Ze vregen het vaak dezelfde dingen. Had toch hulp nodig op sommige gebieden en vlakken was van things toen al even. Maar ja, ze kennen het echt zelf net. En ze kennen het wel wanneer ze haar daarin stimuleert en haar in motiveert en haar in begeleidt. En nou, dat jou dan wel weer een kick. Dat is toch als zus toch daar een hele grote bijdrage in leveren kist. Om haar zo gelukkig mogelijk te maken. Als je dit in kwartiertjes fietsen, dit. Ja. Dit stuk. Zo. En ik fiets. Dus dat in een jaar horen, dan is het overlijn en heb ik wel. Ja, dan fietst hij in een kwartier en ik in een jaar horen. Het is een Belg, Alice. Alleen, manneke. Alleen? Hij doet het, Alice. Hij heeft een pleister op een neus, heb ik altijd. Dan denk ik dat ik hurring in. Ja. Hoe lang was je dan fit? Tot 10 of 11 september. Wat vies ervan? Moeilijk. Ja, dan tiert niks van haar omdat ze zo met wielrennen bezig is. Ja, als ze fit is, dan kan ze net altijd online wijzen. En dan is bellen heel erg moeilijk. Want het is heel duur, dus dan denk ik, ja, geen nieuws is goed nieuws. Daar maak ik dan maar vanuit niet in. Ik ben zeker niet ongelukkig, maar Alice, ik ben hartstikke wies met haar. En we haalt hij de dikste willen. Komt-ie! Dansen! Let it be! Let it be! Let it be! Let it be! Dus ik zag. Ja, dan maak ik hem de hoorn opzetten. Ik ben er nog in. Nee, welke dan? Komt de begeleiding al bijna? Hij is vast wel ja. Dit is gewoon op kanaal 44. Altijd.
hoop eigenlijk dat ze straks als ze uit Londen komt, daarna ik bijvoorbeeld met medaille zet. Dat zou wel mooi wezen. Waarom naar de baan dat getraind wordt voor de Paralympics? Aleida komt uit in de zaniemde klasse C2. Hoe gaat dat? Makkelijk? Doen we hem voortdurend nog een keer. Ietsje harder. Het hele Paralympische sporten had zijn bestaansrecht op klassificatie. Er moet eerlijk gekeurd worden. En alleen met eerlijke keuringen kun je een eerlijke competitie krijgen. En ja, daar ben ze heel streng op. En dat wordt heel streng gekeurd om gewoon de wedstrijden zuiver te houden. Want anders gaan we meestal een toneelspel bij een keuring. En dan reden ze de sterren uit de straat tijdens de wedstrijd. Ja, ze testen eigenlijk even hoe de grens in. En dus ja, dat betekent een bepaalde houding ondernemen die het in lichaam eigenlijk net ondernemen kan. Maar dan toch even proberen, ja. Dat is even triggeren tot het uiterste. Om er zo wist van te wezen dat de klassificatie wel klopt. Maar ik ging dan ook gewoon heel sterk in. Ik weet wat mijn beperking is. Ik weet wat de grenzen daarvan binnen. En ze kunnen testen wat ze willen. Maar er komt toch uit wat het is. En net hoort. Ja, komt u maar. En nou is het Safir. Aleida bereikt haar doel. Jeder als tocht, want de Paralympics in Rio winnen eens haar doel. Maar het is Londen worden. Een hele belevenis. Het is natuurlijk gewoon nog steeds dat Paralympics wel nog wel wat ondergeschikt is om de Olympische Spelen. Maar iedereen doet keihard zijn best om dat wel omhoog te helpen. En dat waardeer ik alleen maar. Dus ik zie alleen naar het positieve en naar het negatieve. 3, 2, 1, los! Ik weet wat mijn kansen binnen. Dat hoop ik gewoon dat ik dat weer maak een keer. Maar ik heb mezelf net te druk op listen, maar daar ga ik niks aan. Het moet op dat moment gewoon gebeuren en de tijd zal leren of dat in de race lukt. Hey Aleida, hoe zwier is dit? Want dit lijkt het wel heel zwier. Ja, is het. Wat doet dit nou met jou? Wat is de reactie van je lichaam? Nou, dit. Dan is het helemaal... Naar één kant. Ja. Oh ja, ik ben natuurlijk helemaal in. Ik blijf gewoon staan. Ik wil goud halen, zeker. Maar alles moet op die dag kloppen. En dat maakt het als op de hoogste treetjes is of net. Nou, daar ging ik natuurlijk wel voor. Maar ik doe er geen grote uitspraken over. Eerst van en dan er maar eens over praten. Ik vind het prachtig voor haar. Maar ik ben meer grutsk op als ik zeg dat Aleida bij komt. En dat ze nou is wie ze is. Dan denk ik, daar ben ik grutsk op. Dat heeft ze dan maar even belt zetten. Ze is een vrouw, ze is een volwassen vrouw die in de wereld staat. En die het redden kan. En die een opleiding die in heeft. En denk ik, goed zo. Goed gedaan.